Op Idul Fitr 2026 kreeg ik weer een flashback van zo'n circa 52 jaar geleden, toen ik mocht participeren in de eerste professionele, door de overheid betaalde theatergroep in Suriname. Ik heb daarom het initiatief genomen om met foto's uit eigen archief, gemaakt door Hans Shinten-Fung, die periode te doen herleven door mijn eerste experimentele rol te presenteren. Ik ben geen geweldige zanger, maar hoop dat de sfeer van toen nog meer herinneringen zal oproepen. Heb je een kans, mijn land, om een land te worden? Heb je een kans, mijn land, dat de wereld jou als land erkent? Een kans, mijn land, heb je een kans. Ik vraag niet mijn land dat je machtig wordt. Ik vraag niet mijn land dat je een Rusland of een Dubai wordt. Ik vraag niet eens mijn land dat je een tweede Holland wordt. Ik wil alleen mijn land dat je een landje wordt. En dat ik kan zeggen, ja, ik kan zeggen, dat ik wil zeggen, dit is mijn land. Heb je een kans, mijn land? Heb je een kans, mijn land? Mijn land, heb jij een kans? Heb je een kans, mijn land, om een land te worden? Heb je een kans, mijn land, dat de wereld jou als land erkent? Een kans, mijn land, een kans, mijn land. En